Is je pensioen goed geregeld? Heel goed. Mensen op straat die denken dat het goed geregeld is. 50 plus zal blijven vechten voor behoud van dit prachtige pensioenstelsel. Hoe komt de AOW tot stand en hoe komt een stukje pensioen tot stand? Dat wordt nog eens een keer door elkaar gegooid. En wij betalen als gepensioneerden dik mee aan die AOW, ook al door de fiscale discriminatie. Beste kijker, ik zit hier achter mijn laptop mijn overpeinzingen op te tikken in een betoog die gaat over koopkracht. Maar het stigmatiseren van ouderen als doorhoud, het wegzetten van ouderen als overbodig, is wel een feit. 50 plus wil dat de AOW en het pensioen veiliggesteld worden. 50 plus wil een inkomen garanderen. We gaan het hebben over de koppeling van de AOW met het minimumloon. Toen ze dus het regeerakkoord schreven, half januari, de koppeling blijft in stand, de uitkeringen gaan mee omhoog, stond er tussen haakjes, behalve de AOW. Drie woorden voor 3 miljoen mensen die werden weggeserveerd. Zo gaat de politiek met ouderen om. De beeldvorming is dat wij als gepensioneerden allemaal met golftassen door Nederland rennen. Ja, en sherry drinken. En sherry drinken. Of wijn tegenwoordig. Ja, dat is toch een hele verkeerde beeldvorming. Wordt dat bewust zo gehouden? Nou nee, er is natuurlijk een deel van gepensioneerden die leven echt zo. En daar kijk ik mee naar. En die mensen die in armoede leven, ja, die zitten thuis. En die zie je niet op tv.